Så ik wil vandaag met de vers aanvangen wat ik gisteren had van Jeremia. Ik geloof, we zijn alle hier om wat leren, wat voor een probleem er zijn. Ik moet alle zeggen dat wat we beginnen, want we willen seelsorgerarbeid doen. En hier wil ik ons motto spreken dat we zijn right, want we kunnen God zijn, we kennen de schrift, we hebben de klare in ons hart, dan zijn we right om de nächsten helpen. Op dat punt kunnen we dat doen. Want we waren leren, want we het niet geleerd hebben, wel, we leren dus immer, dat draait immer wieder, dat hielt goed op. En we zijn maar veel weg, ja, wat kan ik van God zien woord, hoe wichtig is dat voor mij? Wat kan ik ervan, wenn dit is het enige rood, wat talen net. Je kan veel rood geven, wat ze dan dingen doen, maar je dat wat van God komt, de klaarheid in je leven. Zo Jeremia kapitel 17 vers 9 zegt hier, en dit is een God zien weer, dit is immer wichtig. God zegt dit. En gisteren gebruik ik den bijspel van Carlsbad Caverns. Jo. Ik zei niet dat we in een cavern nanhupsen dan verzekeren jeder act eruit te vangen. Wie is het veel weg, ja. Daar staan en die mensen eruit krijgen. Dat de eerste roet en wat im Licht aankomt, om de dingen maar vrij worden. En wat je veel meer wie wel een mens uitklukken. Ik zei, hier maar op de man. Dat hebben we never gedaan. Dat is gewoon onze arbeid een mens uitklukken. De zin, we weten nog, de zin laat een mens diep als jij moest wel. Er is geen bottom in dat. Waarom wil ik in dat niet kruipen? Ik zei, waar we daar staan en onder het licht is. Ik zei, dat is waarom, ik geloof, het is een waarom Jezus zegt, wie zijn tot licht en wel. De zolte wel. Krijg hem licht aan, waar die zijn. Niet dat we niet de hand uitdragen en helpen en we zijn in goud, maar de gevaar is ons veel te veel aan te laten. Wat je de Bijbel warnt ons te ver, want we geloven, we zijn sterk, wat passiert dan? Het kan leicht zijn, deze dingen aan te komen, hoe we aanwezig van baan zijn. Zo, dit vers zegt dit, en ik neem het allemaal als dit, als God zijn woord hier. Waar is dit zijn, dat het hoort als, mij hingen rechts is al het even, more deceitful. Deceitful meint hingen rechts. En wat je God zegt het, because hij kent het woord. Hij weet waar we zijn. We kunnen een zeer schmackend beeld geven. We kunnen het beste beeld geven voor anderen. Maar wat je uiteindelijk kan alle dood zijn. Hij zegt de vader zeer, hij zegt uiterlijk schmackend wits als die zorgje aan zijn. Maar hij zegt eindelijk dood en vervuld. Weet je. Voor God wil we niet heilig spelen. Maar voor andere mensen hebben we dat zo leeg. So hier zegt God, dat dit het woord is more deceitful. Hingen rechts als al het eeuwige. En werkelijk krank. Desperately sick, dat meint dat dus een lange moed na. Zo krank is dat woord. Ja? So God checkt hem woord. Hij weet waar hingen rechts dat is. En dan vraagt hij in vers 9, wie kan hem verstaan? Wie mensen kan gaan? Weet je, want wie willen lang zijn staat aangaan, dat nanst ik op Engels psychology. Wie verzekeren een mens uit te klukken, die verstand. Ja? Dat is waar de leer van vijf temperamenten uitkomt, wat we zo te hard nemen dan. Weet je, de vijf temperamenten, ik ga het studeren, dat komt van Hindoeïsme. Dat is een ganz falsche leer. Maar wel mensen zeggen, het is het beste, zo is dat. Wanneer kost anderen? Vele maal, weet je wat, mensen nemen dat te hard, die hebben de krankheid, dat moet niet. En ik zei, wij willen op hier met dat. Dat heeft niets met dat te doen. Dat heeft te doen wat de macht Gottes is. Geloof ik dat God dat kan? Ja, ik geloof dat. Maar weet je, want de mens moet ook wel. Dan zegt het hier in vers 10, hij zegt, ik de Heer, dat het hart erforschen. Wat God zegt, dat is none of your business. Hij zegt, kijk, je nou arbeid. Je nou arbeid is leven te wezen. Hij zijn hem licht te creëren. Dat is onze arbeid, onze opgave im leven. Niet mensen uitklukken. Dan willen we nog eenmaal schaffen met dit ding. Maar ik zei, we kunnen hem licht leiden. Dit is voor God dat hart erforschen heeft. Dat is voor de Jezus God is dan komt. En vangt aan te arbeiden in dat hart. Dat bruk wie goed doen. Dan zegt hij hier in vers 10, ik de Heer, dat hart erforschen, dat search the heart. En ik wat ieder mens geven, ieder man geven als zijn vijand. En de dingen wat hij heeft, de werken, de ervaring van zijn werken. God zegt, dat wat ik uit mijn scheiden, dat brukst u goed. En kijk maar, wie wel veel meer uit mijn sabelen, al dit en ja, zo ja. Kijk maar, ik had het ganz meeste ervaring gevonden, dat mensen, wanneer ik kan in gebed met hen top tot naar God breng, dan is er ervaring bij. Niet wanneer ik lang rood geven doe. God weet zich met die mens, because hij heeft die mens gemerkt, hij weet wie het is, hij weet hoe hij sterk is, hoe hij zwak is, hoe hem dat veel net. En wanneer ik kan eenmaal bij dem fountain, ja, dem spring van leven niet woord daar komt, en zelfs drinken dat wonder passiert de mens in leven. De mens die daagt op, hij kan zoveel mooie zijn, maar niet van wie bloos reden en reden en reden. Dat veel meer in gebed, dat God en dat wat schaffen net. Jij zal moedloos worden. Wat ik hier niet meen, daar is dat we niet gaan hart hebben voor mensen. Dat meen ik niet zo. Maar het wichtigste is dat we vrede en hart hebben met Christus. Dat is de ziel.
wo das Licht mal kann op de zin opdagen, wo de zin mal op Bord zijn, die moet in Krieg gebracht worden, wo die Mensch Frieden hat. Dat is das Ziel. Wat dan een accident hier is, er is wo zijn, meestal zijn 3 verschiedene Menschen da. Die eerste, dat zijn de Polizmannen, die dan zijn wer Schuld heeft en zo wieder. Noem je Rechnung, de nächste, dat is een zin wat immer beter weet. Ja, die zeggen, wanneer hier ergens wo wat knaken, dan bulten ganz veel Menschen da. En jeder einer weet beter, wat jana hat zult doen, niks zult doen, die weet immer beter. En ganz ook her roetgever. Weet je wat, die mens wat er krank liggen, dem fehlt gleich de Polizman, de roetgever da. Maar dem fehlt dem Ambulancevader. De ambulancevader, der reicht nicht uit, wer Schuld heeft of wat. Dem is het wichtig, dat die persoon wat de verlaatst is, die zal geholpen zijn. Dat is de persoon wat te fehlen dat. Niet zo wat ons rechten dat en uitbeteren dat. Of wel immer beter gaan. Die wil gaan, ik wil help. Weil de ambulancevader is tot om helpen. Wie zijn tot om helpen? Maar wo komt onze help van her? Wat niet van God en zijn woord komt, dan weet ik eigenlijk niet goed. Alle bitte dat me valt zich zo wie wijn in de psychology na. Dat is wat de wereld uitgeven dat. Dat zijn de psychiatrists en psychologists. En wat ik mooi kan dat is manchmal, we zijn wie dan biblisch christelijk counseling, waar ik wel aan, we leren veel van dat stof dan aan. We hebben een mixture van beides. We hebben gewoon maar ganz klar wat God is. Because we verzeker mensen niet te klukken. Ik ga je een paar beelden aangedaan om je danken geven, besonders van hoe het komt dat. Wel, ik wil ook de smartphones door beschuldigen en de computers en zo verder. Kijk, maar dat is alle dingen die je hebt voor goede dingen te broeken. Okay? En wat mensen wel te onderbroeken, die kunnen te onderbroeken. Dat is tv en video's, computers, whatever. Kijk, maar alle dingen zijn available vandaag en daar. Die wil we gleich met wensen die weichen, en wat is nou helemaal wieder. Maar dat maakt het best veel licht. En mensen wat zijn hart geneigd is, in deze dingen hen te gaan, pornografie en dat dingen, dat is niet alle available, zodat je moet je was is. Maar wat passiert het meeste is hier in gedanken. Dem kost rein alles voetnemen, waar de gedanken die blijven door. Weet je wat mij denkt danach, is eigenlijk 15 jaar ongeveer weer, dan wil mijn vriend gaan, we willen zijn broeder gaan, naar zo'n chicken. Ik wist niet meer wat het was. Maar weet je wat, vandaag nou, wanneer ik dat wel, ik kan krijg de images zijn. Die dingen verjaarst u gewoon. Die zijn toch, de eerste maal. Ik heb verstaan wat van de kracht dat ons heeft. Eerst had ik van die tijd ook naar vrije mensen zijn gewoon slecht. God heeft de smaak gemerkt, maar dat is voor pornography aankomt. En dat is voor alles dat wat God heeft gezegd, dit is gouden, dan merkt het een schwindje denk. Een hegelje denk, wat zin de man is. Kijk, want zo schaft de vriend ook, die wordt rein alles verdorven. God heeft zo'n leven voor kinderen en families, maar weet je wat, pornography hier, ik wil niet veel van dat aangaan, maar dat zijn child pornography sites, dat zijn bloos met kinderen. Wat je de zin heeft rentje in bottom, niet dat je hebt allemaal ooit en ooit. Heeft je niet. Maar van waar komt dat her? Weet je wat, dat is waar hier, en Jeremia zegt het, dat komt van ons hart. Dat ik onze ene last moet we aan ons vlees, wat is hier in janken, niet zo? Zo ik ga hier een paar gedanken, nou had ik gisteren al, maar ik wil vandaag nog een beetje met wiederholen hier, ja. Kijk maar, ik dit was een beeld van dit waar de zuil zit. Ik weet niet waar de zuil zit, oké? Okay? Wat ik maar de zuil denken, dat is ons verstand, was ik denken dat, was ik schaffen dat. Maar wanneer ik aan denken dat is dit, kijk maar, als juist hier, ohne Christus, dat is een laadje denk. Dat is geen connection daar. Dat mijn vlees regiert mijn leven. Gisteren had ik een exempel hier, wanneer ik bloos mijn vlees nog leven doe, en zeer veel dingen, dat we het vlees aanlaten, en besonders hier, wanneer ik aan een uur denken doe, ik lees in de town, ik ben 90% van onze last wat komt, dat door onze uur. Dat is wat ik zijn doe. Dat is voor onze veel mensen, en ihre phones hoeken down, computers hoeken down, veel in politie eiken doen, en die bekijken ihre beelden doen. En die beelden, die doen ihre emotions hier. Kijk maar, emotions zijn de dingen wat opgericht worden. Because we zijn sexuele beings, mensen wat God gemaakt heeft. Some mensen hebben me verzocht aan te beelden pornografie wie gewoon slecht. Ja, we een ganz gezonde ding, en we weer mensen. En ik zei, waarom doen ze nou een politie dan? Waarom hebben we een politie doen? Dan gaat het ding uit. Mensen zijn niet één de dingen verdeeld te gaan voor andere mensen. Waarom niet? Want dan gaat het ding uit. Maar kijk maar hier, de vriend weet dat, God heeft ons gemerkt, we hebben het vlees in ons leven, het vlees is dat, wat immer geen God is, het vlees kost je gewoon toemerken, dat is gewoon. Dat wat immer geen God kan, immer geen feiten.
Maar dan hebben we nog een zeil hier. Ja? En hier zegt het, voor ons wel is, dat wij ons wel wat ik wil doen, dat heeft God ons gegeven, wat geen andere creatuur heeft als mensen. We hebben wel, we kunnen een schedel maken, ja of nee. Dat is ons wel. Jij zegt, we zullen ons verständnis, ons gedanken, moeten God wengen. Hij zegt het zeer klaar, dat niet plus dingen op deze eer, denk aan God. Maar weet je wat, wanneer ik naar het vlees in leven doe, dat passiert gleich. Because mijn vlees jankt niks met God te doen hebben. Dan ga ik deze daar op te mijn vlees hier. En dat ik wil van een beetje daar als staat reden. Dus van een mens dat zijn dat. En ik zei, veel mensen zijn gewoon slecht. Dat is gewoon mijn mening. Maar mijn mening is dit, want mensen die u al gedanken hebben, zijn hart als al ingesteld verder slecht. Dan kan hij even dem gewoon veel mensen aanchecken, zoals van die van God gemerkt werd, evenbeeld God is. Dat schoft niet meer, dat is je last. Dat is een beetje, op Engels dan wie een sexobject. Dat had je gezien. Dat wil ik uitnutzen, brokken en vorig. Dan check ik in de nächste. Because mens wordt in dit eerst nenkampt. En eerst had ik dit beeld van hoe Emma diep aan nenkampt. Mens wordt Emma diep aan nenkampt, die wordt niet meer tevreden met dat. Dat wordt Emma weer. Zoals stelst je, reikt de gans touw, bloos een vrij mensen de beelden bechecken. Maar dingen waar mensen top komen, niet zoals lied. Dat reikt touw, bloos voor ze lang. En dan vangt er om mij te verlangen. Weet je wat, even dat mensen komen in tieren aan, die komen in chingen aan, al zo'n soort dingen, dat is all available. De wereld wordt alles stellen wat u was. En van elke dag, die zinnelijke wereld, wil het nog recht geven. Zie, dat stel je voor, waar man met man, vrouw met vrouw, nu willen ze nog in je stattung gaan. Dat draag je als. Zo nu, als die druk door, dat komt even zo weit, wie worden niet zijn, ja, anders zijn we in je feitnis. Die kost niet zijn dat andere huis. Dat is allerlei. Mens kan leven zoals hij wil. Nou ja, maar hoe brengt een mens dat aan? Wel, entweder ik leef in geest, of ik leef in vlees. Ja. En wanneer ik in vlees leef, dan heb ik een exempel gegeven. Mijn uwen hier, wat God wonderful gemaakt heeft, wie zijn een vrouwmens? Ja, een vrouwmens zit een mansmens. En wie zijn dat daar? Oké, dan is het hier. De eerste maal, dat hebben we niet veel met doen met zijn. Dat ga ik je zijn. Maar wat is het wanneer de mens eerst de tweede maal checken dan? Dan de derde maal. Weet je, bij derde en vierde maal, dan zit ik geen zicht tussen aan met de mens. Nee. Die deed al die dingen al door. En dat is wat Jezus van reden had, hoe we in zin aan vallen. Dat is wat de eigen brug passeren had. Because we gaan niet plus eenmaal gecheckt. We checken lots. En kijk maar hier, dat heeft gewoon plus met onze ogen te doen. Dat heeft met mijn hart te doen, mijn instelling te doen. Hoe is mijn klaarheid? Wel, ik zei dus dit, want we blozen in vlees nu leven doen. De wereld zegt, dus maar dat. Kost je bechecken, is de waar. Schut je nog niet. Dat is die schijnen wat wij. Ik kijk aan een mens wat in vlees leven en zin leven, dat is zo kaartzachtig, die zit dat niet. Dat is blind te dat. Alles wat hij zijn dat is hier. Eerst had ik dit exempel hier, ik kwam hemel. Kijk maar, alles wat hij zijn dat is aan hier. Hij zit zich zelfs, keiner gleich mij, keiner kan mij verstaan, keiner weet wat schwor mij dat. En alles, de ganze wereld draait er allemaal aan. Hier heb ik nog een lijn gemaakt, dat meint de woordheid, reality op Engels. Ja. Dat gleich niet de woordheid, dat ik zie je bang, ik kom er niet van los, mijn gedanken zijn allemaal schwindje, ik kan mijn vrouw niet meer leven hebben, wat is jetzt zo slecht. En weet je wat, hij wordt dan, wanneer hij Pornography checkt, dan kan hij hem vergeten van alle dingen. Wanneer de vrouw hem niet zo gleich in, is oké, hier zijn plenty. En weet je wat ik aan woord is dit. Wanneer ik lees dat we veel schrijven van reden doen, en mensen hebben een disconnection. Dat meint, wanneer is dit leven net? Moet aan een klootje, die denkt plus aan zichzelf, dan is het veel leichter om computer op te gaan living, en zien we een living, als werkelijk zich afgeven met een vrouw mensen, niet een vrouw. Veel te veel arbeid. Hij wordt veel liever op een computer, zich tevreden stellen, voor no commitment. No commitment meint, we doen ons vastmerken aan de nächste. Ja, dat ik mijn vrouw lief had, ik wie een team zijn. Not that way. Because dan schuif ik je weg, because ik heb alles wat mij veel net. Want veel net, dan is man, man veelt je dat kwijt. Je hebt je gewoon tevreden, hand je er al je doen. En weet je wat, dit disconnection hier, dat ganz je aan support heeft te doen, because zoals de Bijbel zegt, ik lees het ruim maar dat zegt, ons juist, dat kan niet wel connection hebben met God. Dat kwijt. We leven in vlees. Dat kan gewoon God in je boot en je doen zijn. Dat is onmogelijk. Because ik leef in vlees, ik loop het na. Bijvoorbeeld hier wanneer ik in vlees leven, dat ik zei een vrij mens, ik loop mijn gedanken voor en onze emotions hier, denk je dat je schijnt. We beelden zijn dat je schijnt. Dat je van opbruien in ons leven. Okay? So de meer dat tijd, nu als je je veel de eeuwen, de meer zijn we geneigd deze dingen te doen, because mijn wel hier, weet je wat, we worden niet op direct bloeden zijn, want wel als ik wat doen wat ik wil. Kijk, de Satan,
Hij wordt uit de himmel uitgesmeed met een staltet hart, rebellisch het hart. Wat doen we hier? Ja, hoort niet naar God. Even wanneer je wasten al uit zegt, no, dat doen we niet. Dat is aardig, no. Ik doe het echt wel. China wat mij ver zijn. Dat de rebellische spirit, die is in mensen hier. Die komt hier zo steeds, als gedanken hier, als ik manchmal beleefd heb met jonge mannen, waar die zelfs mal bloß mal ganz direkt zijn, dan ze kennen früh mens bloß niet moet mij aankijken. En dan ik mal hier. Zijn we gewoon zeggen, mal, dat wil krijgen een wof van alle de früh mens houden. Die kunnen ze in gedanken niet reinhouden. En dat zeg ik mir zo steeds. Die heeft in het vlees nu geleefd, en ik dan ga recht. In de Bijbel nu, hij leeft gans in het vlees, en het ganse denkt, het vlees heeft overhand genomen, en zijn ziel, zijn gans denken, zijn wel, alles, dat is door. Okay? En ik wil hier niets waarnemen wat God kan doen. Niets dat. Maar mens moet eerst de wel hier gaan en endernis te merken. Ik geloof, God is gnädig. Ik weet nog, in de mijn zinnen leven via, God heeft mij verken denken geholpen. Verken. Ik kan geen uitreden. Dat we mijn woorden, ik wil in zin blijven. Maar God geeft niet op. Ik vraag me, dit is daar hoe gnädig God is geweest. Ik merkte hem in Scherung, ik zei, dit schafft niet. Dit leidt mij niet in de hemel, dit leidt mij niet in de gouden stad. En ik merk mijn hart rijdt, dat brukt veel. Ik weet nog, hoe dat passeert. Ik weet niet, misschien weg je denken, maar dem dag zeg ik dat maar klaar maken, dat weer zo gezegd. Dan merk ik me op eenmaal duidelijk, en ik weet nog, de stem zei te mij, ze John, want deze stad weer leven is, hoe was je zijn, gestorven is. En weet je wat, in mijn hart wist ik graag hoe ik would zijn. Er werd geen twijfel meer nemen. Ik wist dat. Maar weet je wat, de jes speelt me aan de weg aan. En daarna deed ik dat. Dan had ik dat klaar. Wat ik deed weer dit, ik merkte hem, de der hier is dit op te hem, yes, God is, ik merkte me wohl. Ik zei, niets meer is dit, ik wil nu voor Christus leven. Jezus zal mijn leven zijn, hij zal mijn leider zijn, ik merkte hem in Scherung. Ik bekend me als een zinder, en weet je wat, God vergeeft me, krijg ze zijn woord nog. In dat moment, dan komt de Heilige Geest in mijn leven woning vinden. En kijk wat dan passiert dan. En mensen wat dit beleven dan, die heeft de op de Geest, we zien u zijn dezelfde dingen helemaal weer. Zo wat heeft nu je aan dan? Wat je aan heeft zijn hart, zijn instelling. Zo zij zin aanchecken dan. Dat meint, hij kan een vrij mens waren zijn, maar dan zegt zijn vlees, wauw. Maar zijn hart zegt, hey, dat is niet meent. Dat is een evenbeeld Gottes, laat het toch, dat is niks van zien. Wijn die in uw wacht. En weet je wat, de mij ik gehoorzaam zijn dat, de mij ziek vind ik in mijn leven. De mij kan God zijn yes in mijn hart arbeiden. Kijk maar hier, dan komt het hier naar. En weet je wat, wanneer ik hem in uw wacht gevangen, ik kijk naar zes wat door. Weet je wat, mijn emotions hier, die hebben een vrede in zich, dat ik zie God gehoorzaam geweest. Dat arbeidt top, dat is al, we zijn een zeer kampsvolle mens in je buurt. God heeft wonderful gemaakt. Maar ik moet ook verstaan, dat als de wilde der ga ik op in mijn leven. Leef ik voor Christus en aan alleen, of dan geef ik nog hem de wereld en was het ruim in mijn leven ben. Hij wil je maar, je ouderen, ja. Want je kinderen, je hebt daar oven te gaan. En die zeggen je kind, schier het niet aan, dat niet aanscheren. De dollar wil dat aanscheren? De dollar interesseert nou, hoe dan niet? Wat wordt dat zijn? Wel, aan de ene dag, dat is de jongste, ik weet nog de eerste moest we zo'n glasstoof kregen, weet je, een glasboven. En weet je, en de dagje zo schmakken uit. En dan ze dachten, die leidde zo goed ligt. Man, ze stond op ihr stoeltje en check. Dan zei je steen van, niet, dat niet aanschijn, dat is zo heet. Dat me altijd, die kijkt en ik kijk een dag. Boom, weer de hand erboven. Bloos eenmaal. Dat reikt wel. Maar de Meier die zegt nee, de Meier jankert. Nu heb ik me hier voornas, een predjas, leiders. Als ik jou zo streng dit zijn, dat doe dat niet. De dollar interesseert je dan. Weet je wat veel dan? Er staat bij zijn, doe niet, zat hij maar door en erklärt hem waarom niet. Zij hem wel die je voor de bent. Dat ze moeten zelfs moeten zeggen. Dan hebben ze de klaarheid hier, voor wem wil ik leven. En veelmaal, dat merkt de onderscheid, de klicht klaarheid, because dat is wat niet God gevalt, dat kan je voor je bent zijn. Zeg je dat maar. We zijn veel te zeggen, nee, dubbelus niet. Zeggen nee. En dan vangen de jongens aan de vrouwen, waarom niet? Ja? Ik weet nog, hier allemaal, nog meestal, ver minder tijd, maar dan weer een radiozin, ja? Radiozin. We kunnen wist waarom. Maar ik weet nog, een paar vrienden zeiden ze dit, want papa wegvoer, dan wordt de radio's van een stroodeel gehoord, dan wordt je hard. Waarom zelf, dat wisten ze niet, maar sure here's ik zijn. Wat wordt passiert zijn, papa zich had doorgezet met de hand en zei die je voor wat hij de man zei. Wat wordt dan passeren? Oh, dat makes sense, wouldn't ze? Dat heb je verstaan.
Maar wat is dat nee wordt? Weet je wat, dat draait de mensen bij. Waarom niet? Dat moet leren. Krijg je zo gisteren van de redenheid van masturbation zo wieder, waar we ook moeten nemen als de jongens moet zijn, maar alles ook. Waarom dit zo'n gevaarlijk ding is? Wat daar het onmens van de hier nanchamt. Okay. Dat niet voor ieder mens overeen. Ik wil wel zeggen dat de mens met zijn leven wordt. Dat is gewoon mijn mening. Maar mijn mening is een zeer gevaarlijk ding. We spelen met vier. Met deze dingen. Wie doen ze aangeven dan? We weten nog niet van de moment dat ons wordt ongestekt wordt. Met dat ding dat we niet van dat ding loskomen. Zo, ik kan wel wijzen deze vers hier. Einmal 7. Vers 7 en 8 zegt dus dit. Wat zou we dan zijn? Als dat je zegt zijn, mocht het niet meer zijn. Krijg je dat. Ik word niet aangekomen te weten wat zijn wir, bezit daar dat je bouwt. Kijk wat hij zei. Nu weet we dat aardig is, dan interesseert die mens dan. Krijg dus met dit hier. De meer wat je zegt, doe niet. De meer vangen ze aan te veranderen. Waarom niet? En weet je, dat is zelfs je yes wat de schoffen dat, wat een arm en eiffel schoffen dat. Wat zei die vriend eiffel? Ja? En waarom moet God het af zijn? Waarom? Dan vangt zo'n twijfelig te worden. Nou, wat wordt zo aardig zijn, wanneer ik de ganze lijn doe, en ik bouw daar rein geen mensen mee, en dat helpt me vielleicht weg van gratis zijn, en dan kan me zoveel dingen aanbeelden. Hier zegt, oh, dat pretty good, nee? Maar waarom laat ons je westen dan ons niet toch? Waarom laat de Jezus ons dan niet toch? Want dat is een goede ding, ja. Ik wil aan je danken hier. Krijg maar leven of lust. Ik reed eerst twee ervan. Als je de onderscheid weten. Wat is de onderscheid tussen leven en lust? Heb je leven van ze voor u of lust voor jou? We moeten niet de onderscheid weten, nee? Helemaal, ik geloof je aan leven. Maar voor mij, dan is een stem, leven als dat kan leren. Besonders jongen mij al, want ik spazieren dan. En de laatste zei ik maar voets aan. En wanneer dat is tevreden gesteld is eenmaal, dan zeg ik de nächste. En de leven zei ik kan leren, wie het weer valt. Ik wil leren. En weet je wat ik aan pornography hier denk, dat heeft dus met last te doen. Dat vlamt eenmaal op. Dan waren we weg. Een beeld vader het waren. De meer mensen dat, de meer vader dat. Maar weet je wat passeert? Die worden tevreden met dat. Ja? Dat een diensthuisje nou gaan we aan te verlangen. Dat is voor dan pornography en mensen in de areas aanleiden dat voor die. Ik wil niet zeggen hoe een mens heeft. Iedereen je zit je zei en niemand je droomt dat ze dat geven kan. Mensen in de families verleren dan. Ik weet van een familie waar een man met hij weer zo je bang aan pornography, reikt niet meer thuis. Hij vond onze met zijn kinderen top te checken. Wat stel je voor passiert in de familie? Weet je wat zin heeft geen bodem? Dat is geen bodem. Dat wordt immer weer gewoon. Jij moet als die je droomt hast. En een dag, ik merk voor jou om zijn, wat doe ik hier? Wat doe ik hier? Wel lang blijft het dus bij einem, dat ik onze familie in geslapen wordt. Ik weet dat man alle drie. En een interessante ding, wat ik zie al meemaal ingeworden. Een mens wat in pornografie gebonden is, een man besonders, die is zeer wuttig over zijn rechteren. Zeer wuttig over zijn rechteren. Dat heeft een volgende aanzicht met pornografie checken. Because dat zijn vrij mensen, joh. En ik kan vrij mensen go hier really leiden, maar die zitten bloos als een something te seks aan, wachten en zo weer. Wel, je pas in de dag komt, dan heb ik wat een plan, wat even krak je weer. En dan weet zich mensen niet meer, die weet het zalig, dan vangt het aan dal te worden. 1 Petrus 5, 8 tegen 9, hij zegt, dat je zelfs beherrschen, wakker zijn. De vriend, hij zegt, je vriend, de teufel, prowls op mij, dat is met een lijf ram slikken dat, joh. En hij zegt, dat is een brillende lijf, die kijkt voor wem hij kan opvreten. Hij zegt, dood hem widerstand. Je widerstehen, sterk in je geloven. Je weet dat je een bruid uit de echte wereld, je doet zelfs je lieden daar wat je doet. Dat kunnen deze dingen zijn, de verzoeken, wat we daar kunnen doen. Ik geloof, we gaan alle verzoekingen, ik weet dat. Maar hier zegt het, we zijn niet alleen in dit. Tweede, in Galater 6, vers 1 en 2, zegt hij, er is weer, je grepen wat in zin. Hij zegt, je wil geestelijk zijn, dood aan naad treestalen. Niet hunks. Weet je, veel meer mensen die shiften weg. Want wat zei hunks met aan je arbeid? En zei doel je home. En ik zei, reekt je het niet weer? Wel, best je niet liggen. Ik wil het drift in waar. Hij zegt, dood aan naad. Maar post op voor jezelf, dat je jezelf mochten verzacht worden. Weet je, maar dat waarom ik manchmal niet vragen doe. Want mensen dingen zijn dat en vertalen dat. Ik vraag euch voor details. Kan met mij niet. Wel ik euch weten. Dat is tussen de persoon en God. Dat loopt voor dat. Maar de dingen eenmaal gezegd hebben, joh.
Hier zegt dat we zijn zelfs om je voort van verzorgd worden. Dat einem nächsten zijn würde drehen. En dem war ich, dat je zaad Christus uitvallen. Dat stimmt. Wie is live. Daarom zijn te verstaan. Niet zoveel verstaan wie al met dit gaan, maar dat aan zijn ruit te helpen. Ja, we zijn licht van aan. Dat zijn, hey, du hast Hoffnung. Waar we eruit komen. God is gnädig. Oké, nächste. Wer sagt Pornography, dat kennen wij. Ja, ik heer het veel. Okay. Nicht, wo ich unbedingt schaffen, aber büten. Ich rede noch hier mal mit wem über Frauen und so wieder. Und dass ich Gedanken kommen habe, na was schaut da? Was bauen das dort? Und vielmal als diese uitrede, weil wenn ich da tussen nicht kriegen da, und ich will nicht noch eine Frühe gehen, und ich sage, wo gibt die das erreicht an? Wem lässt du weiter mit denn? Na, das kann nicht sein. Und kijk mal, ich fing hier een Bibelvers. Ja? Kijk mal, porn damage is the viewer. Dat meint die mensen, wat chicken dat passiert mij als we geloven dan. Kijk mal hier. Daar kan het uwen licht, wat God zei, dat een schriftwoord zegt, die uwen zijn dat licht voor de zeil. Ja? Dat komt in onze zeil neer, dat dacht het neer. Zo dingen wat eigenlijk zijn dan, chicken dan. Okay. Sprich Isaiah 27 zegt, kan een man 4 in zijn schoten aan roepen, ohne dat zijn kleider worden aanstijgen? Ja, wel? Zo heeft het een stoot. Not that way. Okay. Ik wil zeggen, nee. Lassen nur mensen met onze uwen gedanken, dat is dat we zin met ihnen doen. Ik vind dat in Matthäus 5, 28 zei klar. Want man lasten dat naar de früh, dat check naar de früh. Niet het eerste maal, het tweede, derde en vierde maal. Dan vangen die gedanken aan, die hast al die zin begonnen. Want weet je wat ons zelfs gereicht het hoort, die vindt beeld ons aan. Nou, die hast je die gewoon geschiet, wat schaut dan? Dat is je best met die uwen. Ja, een vriend zei mal te mij is dat, hij deed geen wij van pornography checken. Dat is de laatste die ik nog een früh is. En ik zei, hast du mal das falsch gelesen? Ik guess dat we hem voorbij gegaan, ik wist niet. Ik zei, kijk maar wat God zei. En kijk maar, if you want to verstaan, wat God zei, dat telt mij als wat ik denken dan. Wat God zei, dat stemmt. En dat is hoe we kunnen vrij mensen zijn. Porn, dat ons leert om even met lust en leven in een fantasy. Fantasy meint een uitgedachte wereld. Dat meint hoe we met alle vrouwmensen vorig worden en die gleichen ons en we kunnen doen wat we willen. Dat is fantasy, dat is een wereld jaft het niet meer. Maar het leert ons te baan te leven. Waarom dat een mens dat? Ik kom maar in deze gedanken hier. Because they gleich nicht de waarheid. He does not like reality. Ik moet hier, wanneer ik met mijn vrouw zo dol word, we zijn zo verdrietig en oneindig getopen, ja. Maar wanneer ik in deze wereld ga op mijn computer en zo wieder, is alles tevreden, ja. Die gleichen me, die zijn allemaal right. Ja, het is veel leichter door te leven, als je mal even, dat onze eigen mal goud maken. Dat is een fantasy world, we doen ons dat leren. Okay? So as a result, kijk maar, we brand met lust, wat ons schuiven dat, en we maar vrede zoeken, niet zo? En kijk maar, die memories wat van porn, die zijn levenstijd. En veelmaal heb ik dat gemaakt, en ik als wat het dat pornography checken, dat onze eigen hinderen. Ja, bijzonder dat seksueel leven tussen man en vrouw, dat zou behinderen. Wenn een mens is niet tevreden, because when mensen in pornography lang is, die vrouw dat niet de dingen wat jane vrouw is doen, en wat hij verdrietig en wat hij doet. En de vrouw zei, ik kan dat niet. Dat zegt, jij mijn gewassen, en dan hangt de woord aan. Weet je, veelmaal een mens die vangt aan met woord. Pornography is veel met woord en alcohol gebonden. Dat is eigenlijk mooi. Hoe mensen zo dol wordt. En weet je wat, en alles wat dat is, de shift, de lied weer die nein. En veelmaal de mens moet het zelf zijn. Ik zeg maar, we merken dat der op vestingen in ons leven, waar onze kinderen ook moeten naar lieden. En dat is ieder maal, waar een jong, half papa's in een magazine gevonden in een bad. Ja. De kinderen zijn nieuwsgierig, die checken zich ram. En vingen ze de begen met de beelden, wat daar dan chingen. En die vangen we zelfs niet te gaan, ja. Because een jong is dat aan, die interesseert dat. En wanneer die beelden nog door zijn, dat stekt het dus nog weer aan en ziet er nog dollar. Want thuis niet de vinger is, wel, er zijn ondersteden, niet zo. Die eigen partner, die wordt zo wijd aan, want hij zei antwoord, du das eigen bereiken, dus met je danken op internet. We hebben dat terugmerken, ja. En denk, dat zijn dingen wat vele heimspels terugmerken. Daar is wo we niet ons nächsten kunnen toevertrouwen, dat kunnen jaren dieren. Ja, en ik weet aan, dat kan manchmal jaren dieren, maar waar dat leven kan normaal zijn tussen man en vrouw in eigen leven. Because dat is een gewoon tussen, kijk met deze dingen. En de laatste punt heb ik hier is dat we moeten leren waar goede gezonde seks hebben met ons eigen partner, want we daar jaren gaan verdarven met onze gedanken leven. Because ik heb dat niet de dingen wat dat vlees verlangt. Dat is niet leuk, dat is last. Dan moeten we ook zo verstaan. Maar we zitten denken dan, maar nee, ja, no. Hebben we oppassen, ja.
De Galaterbrief zegt, pas op dat je niet zelfs in de verzoeking aankomt. Okay. Jeder mens wat dan aankomt dat in pornography, wat niemand gedroomd had, dat je best een stootje. En ik zei het dit, ik moet, een mens bloos met dat spelen, dat ik nou dat een foothold. Een foothold meint, wanneer zijn er jullie dat gaan, wel een bijspel. We kunnen wel niet daar wel wat verkijken. En die zijn plötzlich nee, dat wil ik niet, maar je wil in de derde te maken, hebben ze een fout in de derde. Die kan je daar niet meer op klink maken. En dat namelijk wie spelen met dat. Spelen, dat is hier en daar en bij. Dat is een team met een shotje. Tja, als je aangehoord, net een paar minuten. En daar weet je wat, wo we antwoorden, we zijn addicted aan, want we is verzekerd op te hier, maar waar we aan, nou, dit denkt nu van, ja, nu is het drief, nu is de drief nacht alle de baan. Jeder mens, als hem je voor, ik vind dat zo klar in de Bibel zo staat, stelt het in ons hart, als we denken, zo kan niemand passeren tot ons. Dat zijn we de nächste. Ja. Weet je wat, dat is veel nodig als we jemals geloven aan pornografie. We hebben nu dicht bij 7 jaar bij het centrum gearbeitet. En zum Anfang wird het nog mooi. Nee, niet zo lief, want nu vandaag de dag, dat is een ding wat, als ik zeg, heb even hand genomen. Dat is een ding wat Rivan aankomt, besonders van wie aan, die phones besonders, de computers, dat is manchmal een stroom en wat jonge mensen naar de phones aan. Dat is niet te geloven. En ik deed mijn papa's manchmal motor spreken. Ik zei, dat moet je niet zeggen, er de phones nog zijn wat er boven is. Die veel dat moeten weten. Ik leef veel meer voor dat we het niet geloven kan. Wat ze niet zeggen aan phones bij gaan. Die zeggen, nou, wie zijn je dan? Fijne mensen, niet zo? Wel, kijk maar. Jeremia 17 zegt dat hoort. Dat wordt bij jeder mens door. Mijn gedanken, de laatste hier, spreek je al vers 2, en zeggen, stelt het, kom dat, dan komt de oneer. Maar met de demut je door als wijsheid. Het is wichtig dat we oppassen onze werken, dat we niet im nächsten rechten doen. Wie kunnen krankste goed en dat aankomen. Hier is een man, Ted Bundy. Hij is al gestorven en wordt omgebracht. Ted Bundy, ik wil een klein beetje van hem vertellen. Hij zegt in zijn laatste deel wat hij leven deed. We hebben met Dr. James Dobson. Je kan hem vielleicht aan focus on the family. Hij is met hem toegekomen, heeft met hem je hand gevorderd. Weet je, deze man is ongeveer schuldig voor 50 Frühmenschen doodmaken. Hoe vangt dat aan? Hij zegt zelf, hij komt van christelijk heim. Hij zegt dat alle van 12 en 13 jaar, dan vond hij aan pornography te vingen. Hij zegt sogar, ze vond dat in garbage dozen in de neighborhood. Ze gingen rondkromen, de jongens, en vingen beelden door. En hij zei, dat is voor een aansteckendheid. En hij zei, hij beschuldigt het gewoon. Hij zei, hij had pornography niet blame, maar hij had wat angesteckt in zijn leven. En met een nieuwsje hacken, en dan reekt het even niet zo. Hij zei, hij kwam wat met oysters uit pornography, gooi maar tevreden hij moest naar hem weer en dan kwam de dag, waar hij een Frühmensch moet doodmelken, en dat had hem veel dollar tevreden gesteld als pornography. En dan vond het aan in zijn leven, maar hij had ongeveer 50, wat ze van hem weten, waar hem gegrepen werd. Ik dacht, ik dacht ook pornography beschuldigen. Nou, hark maar. Dat kon ergens van hem passeren, even van christelijke heims, waar mama en papa nergens in te doen hadden. Maar ik had het gezien en je maakt wat in papier met dat beeld aanzicht aan mensen dat. Dat moet we maar verstaan. Dat is gewoon best een gelijk elke. Nou, als je best aan ons denken, nou, wat passiert met ons, wanneer we het eerste mal zeggen, wat duidt het aan ons? Dat arbeid is geweldig is sterk in ons leven. En weet je wat onze kinderen dat zelfs je denkt, waarom hebben we het niet meer verstaan? En dan zeggen we, gaan niet leven, we gaan niet verstaan, we gaan niet helpen met dit. Maar veel weet je wat, krijg je jessen van zelfbevlekking, dat wordt best niet van je reed. Dan denk je, wat niet van je reed, wat niet van seks je reed en explained en erklärt. We zijn besteld. En ik ging man zich door erg dat diest het naar een omgroeven, wat ving dan, wat aanstekken en zoveel moest het richten. Dat is gewoon het richten. Pornography besonders door, dan denk ik dat is een life-dominating problem, dat ganze leven aanneemt, niet best important. Dat is gewoon maar voets door. Maar weet je wat, met de tijd, de mens checkt mij en dat passiert in alle areas van zijn eigen hier. Ja, dit beeld hier is dit. Bij de arbeid, waar de mens aan jeder spare break, coffee break, die heeft zijn phone over daar en dan checkt hij wel aan. Ja, want de mens kan zo weit komen, die kan naar een huis voeren. Die kan van zijn phone niet losblijven. Kan je nou verstaan? We hebben niet zeggen, dat is niet onbegrijpelijk, want dat passiert. En veel meer mag ons dietjes wie jij ons geloven doen. Dat is gewoon maar bloos jaren. Wat daar woont dan, dat is maar onze ene mensen hier is dat. Die kan van dat ding niet wegblijven, als je trekt aan die mensen, dus je bang aan deze dingen. En weet je, ik kan je een paar examples hier, dus je danken, ja. Met de arbeid, die gezondheid. Ik gebruik maar een example van alcohol. Mensen gaat op met eten, maar weet je wat mensen is in dit vertiefd uit? Die kan 8 stunden checken, die veel zijn eten, die denkt aan 6 niet. Die kan dingen wij doen, dat veel niet meer. Dat is dus zo vertiefd ben.
dat brengt de hebels ganz te sterker. De kinderen, de familie, al zo'n soort dingen, die lieden rein alle onder deze dingen. En weet je, denk als voor papa en oma kan zien de dochteren met je zon het u aanchecken. Dat schwingt de ganze zeil aan, de gedanken zijn beschwingt een mens. Ik naar een stad hier, ik ga je budget handelen en ik stem me ook, because weet je, kijk maar hoeveel tijd, geld en internet en je video's, wat allemaal die mensen kijken dat, wat je er niet al aan. En veel wij daar niet in de familie, want die eenmaal die zadels zijn dan wat die mensen gekocht hebben, wat dat dan al die mensen. Veelmaal die waren niets niet zijn, die mensen die vroeger blijven stil, die zijn niets niet. Ik had het maar eenmaal gehoord, vielleicht ga je ook, maar we zeggen wel, dat is ons kriets te draaien. Dat is ons kriets te draaien. Hou je maar. Dat heeft niets met kriets te doen. Dat heeft met zin te doen. Maar die mensen hebben met zin te leven. Ik denk, hoe kan een mens rein blijven in al deze dingen? En schwingt andere dingen af. Besonders in de familie. Er zijn miljoenen mensen die in pornography band zijn, because zo leeg aan te komen. Je ziet maar weer ook zo leeg. Weet je wat, die movie theaters wat het wiesen deden, die weer een pleetje hingegossen. Weet je, dat is waar die slechte hiezen zijn. Je ziet maar, joh, nee, I know. Nu vindt het rein alweer soft porn. Dit naam zich hard porn, wat ik van reden doe. Op internet, maar soft porn is een, wat in de end wat nog wel is, die gaan ze een romance novels, romantico, ja. Zo'n beker, weet je, geschichten van de leven, een jongen met alles, en dat is perfect man en perfect voor u, ja. Wat voor een beeld jaft ons is bevrijd zijn. Dat is soft porn, ja. Dat zijn veel meer het meest patois ben ik gans, ja. Die kost postentje, beelden krijgen. Ja, soft porn is waar die mensen nog half in aangetrokken zijn, beet aangetrokken. Hard porn is veel daar wat alle vrij is, in de loft, ja. En mensen vangen voor aan. Ik zal krijgen met de spannen weer wat ik nog wel wijzen doe. Oké, cyberporn op internet is highly addictive. Dat is zeer leeg een mens die valt aan. Dat is zeer schoten aan de eigen. Zij 95% zijn mannen wat pornography checken. Ik word aan, ik studeer dat mijn vrouws vangen aan te checken. Dat is wat uplifting hebben met deze soul hier. Dat de intimacy, dat men die live tussen man en vrouw in je geslachtsleven, ja. Geslachtsleven, dat is veel dollar, dat is veel meer schoten aan dat. Ja, wanneer de man is niet tevreden, dingen vangen aan moedloos te worden. Zo, kijk maar, hier zegt het is dit wat passiert net. En dan 5 dingen wat ik hier ving deed, wat ik hier opknap deed. Is een geweldige schuldgevoel. Die verlangen dingen van ihre eigen partners wat really unrealistic, dat is niet meer normaal. Er zijn dingen wat ganz schön aan je wassen gaan doen. Maar manchmal is waar die man zo dringend is en de vrouw dat, dan heeft de vrouw een schuldgevoel en zo weer. Dikte behaviors, dan de tovertru, dat verschwingt al. Weet je wat? Want man merkt zien de vrouw dingen doen wat er ganz schön in je wassen is en klaar is, dat verdorft de tovertru fashion. Dat is weg. Okay? Die woont vielleicht nog ook in huis, maar dat is weg, de tovertru. Hier zijn some statistics. Ik wil u met wijzen wat ik vind dat. Okay? Hier zeg ik dat pornographic websites, so wanneer je in Google op gaan doen, ik weet niet wat je dan typen doen, kun je mensen ergens wat zijn, niet maar. Zeg maar 5,2 miljoen, 12% van alle websites zijn pornography. 12%, dat is alles een screenshot. Dan zeg ik dat hier 68 miljoen mensen in dag, 25% wat er opgaan doen op internet, die zoeken pornography. Denk maar aan, kijk maar de stoel hier. Nu hast je 68 miljoen mensen ongeveer, wat een schwinstje danken ram gaan doen, mensen bechecken, wat is dan? Dat is best de steeds, maar dat is de steeds moeite. Niks das voor. Nou, ik denk ja, porn e-mails, dat wordt het ritje schenk, wat schwinstje billen zo weer, wat ik word aan, veel man ans dietje is, wat ik, slechts die 2 antwoord, ik had nergens in gedroomd, dus een man vertelde me, eerst had aan een groep gedaan, zo'n WhatsApp groep, en hij zei, er waren ongeveer 400 mannen, die waren van Bolivia, Paraguay, Argentina, van Canada, all. En de enige ding wat die deden, je daar hier pornography op een doel schaken. De meeste video's en zo kunnen vinden. Kan je dat verstaan? En dan zijn er weer alles dietje mannen. En ik zie Lotte aan, er zijn nog veel meer groepen staan. Maar dan had ik niet gewist. Anders zei ik, nergens zijn je draamt niet meer. Nu waar ik aan, dat is all the way man. Bitterlich, smaak, alles fijn. Blijf eraf. Wauw. Dan als hij manchmal dietlich voor hem heen schaffen, dus dan, wanneer papen dat denk die bang is. Dan denk je, zo e-mails, ram je schakt, dat zegt 2,5 biljoen. E-mails, schwientje bellen, video's, dat is dat waarom je schakt. Kijk maar internet users, wat op internet gaan doen, wat pornography checken doen, dat zijn 42,7%.
Hier is voor illegal porn, child porn. Nou, mijn kinderen zijn jongens 12, 7, 8 jaar. Wat voor pornografie gebruikt, die wordt manchmal weggestolen, manchmal dan elder nog, en helemaal. Er zijn 100.000 websites wat het dan, bloß voor kinderen. Wat met kinderen gebruikt nou, niet man aan vroeger, het zijn kinderen. Kijk mal hier, dit is de aannom, monatlich $4.9 biljoen. Weet je wat, we zullen niet al zullen zijn, dan zeg ik dat veel mensen interessiert zoveel. Anders voor die zullen er niet zijn. Dan ga je denken, want jede seconde zijn 28.258 mensen wat pornografie checken. Jede seconde. Tegen ons technology aanbelangt. Veel wieder je komt. Jede 39 minuten in de States wordt een pornmovie gemaakt. Immer wieder, immer rival. Maar dat is gewoon een oorzaak. De Bijbel zegt dat wanneer de wereld daar te eind komt, wordt het allemaal slecht en slechter. Dingen wat eerst allemaal niet mogelijk te denken ging, die zijn vandaag grief. Dat is normaal. Waarom zijn normaal? Dat kost niet met zijn, maar ja. Want eerst hebben we een dienst en nu is er al een licht baan. En we zullen het gewoon nemen, niet zo? Ik typ naar hoeveel christelijke mannen. Weet je, en hier dit mijn om centro daar. We promise keepers, en ik lees dat, ga ik hier niet boven, maar promise keepers zegt het dit. Zij hadden eerder mannen nieuw zijn. Je weet wat promise keepers is. Dit is de men's encounter wat hier is. So. Die hadden die mannen nieuw gevraagd, nog een maand, 53% hadden we pornografie gecheckt, nog eerder meetings. En dus de men's encounter, ik was een grote percentage van die mannen weer nog in porn addicted. Ik vraag me van een vriend dat zei en dan zei ik, dit is de eerste ding, ik struggle met dit ding. Dan zijn we een stap wieder gekomen. Dan steht het allemaal bij pleitschulden met mij, vielleicht bij de mannen die vroeg blijven daar, of vielleicht ook even de kinderen. Hier zijn sommige gevolgen, dat is addiction, dat mensen die hebben allemaal een verlangen, dat meint die heeft het eenmaal gehad, nächstes verlangt hij nog meer. Einer vergleicht mal, hij zegt dat is de crack cocaine of sexual addiction, dat is pornography. Crack cocaine is een zeer gefährlich, dat is niet cocaine wat ze rotsen doen, dat is alles wat ze abkirken met bakzoden, wat ze schmecken. En veel strenger, veel echter, veel more damaging ten mensen. Het is eigenlijk schrijven vergelijkt dat met pornography. Dat is de start, ja. So hier zijn some dingen, ja. Addiction, dat vangt aan wieder. Desensitization, dat meint de derde punt daar. Dat meint we vangen aan kalt te worden tot al het eeuwige, ja. Dat meint dat het reicht nog niet meer uit. Dat is voor een mens van een aller champ, vielleicht plus vrij mens met ons mens, evenhem is het mens met ons mens, vrij mens met vrij mens. Evenhem komt het leien, mang tieren en mang kinderen, dat komt allemaal boy off. Dat is boy off. Dat heeft geen bodem aan zich. Okay? Dat is zin. Okay? Ik krijg zin, heeft geen bodem aan zich hier. En kijk, dan vangt een mens aan te act out. Dat meint, hij vangt aan, het blijft niet thuis, dat vangt aan uit te zieken. Kijk maar, the dangers of porn, dat is evident, en dat allemaal wieder. So, hier zeg je, intimacy, dat is wat tussen man en vrouw zal zijn. Die leven wat God ingegeven heeft, een van de nächste. En dat zijn dingen wat wacht dan. Ik zou een veelmaal als voor die man niet van dat gereed heeft, vrouw maar een antwoord, en ze staat van ze phone no zijn dat. Kijk, hier zeg je dat even de lange tijd, zodat we dit beeld hier hebben, van mensen een klootje hier, waar ze zich alleen trekken dat, die hebben een schuldgevoel, die leeft zo staan. En kijk maar, de man retreats emotionally. Weet je wel, wanneer de vrouw zegt nee, zij wil dat niet dingen, dan valt het zich niet mijn man en dan trekt hij zich 3 hostig. Dan valt het in de ziek waar hij niks niet. En dat is voor veel meer dit passeren net, hier is dit. Waar een mens van de emotionally trekken dat, dat meint, we hebben met zijn vrouw dingen verteld en zij is vielleicht daler of verdrietig met hem, dan trekt hij zich 3 en dat hij dus nog meer gesproken hier in zijn klootje en dan, ja. Dat meint zoveel, hij dat zich nog wieder afsluiten van zijn vrouw en familie en zo wieder. Maar wat mensen zeggen wat passeren is, hij wordt veel daler in pornografie aangegaan, because dat is nog hoe hij vrede vindt dat in zijn steden. Ja. So emotionally dat shuts down. Ja. Dat wordt slit touw. Die willen nog meer mensen te doen, ons veel leichter. Deze dingen ben zijn. Ik denk wat ik aanwaard wie dit, wat ik moet gelezen aan kaart is, die merken nu poppen. Ik weet niet of je dat helemaal bekend is, maar in de stad dat een man en een vrouw met een man die hebben nu poppen gemaakt, robots gemaakt. Maar die zeggen, die kunnen niet meer nu uitpunchen naar China, waar we die merken dan, because mensen willen dort veel liever als men een mens maakt ook. Zo is onze wel van deze dag. Dat is geen mens, dat is everything get boy off. Dat is pas niet mij aan dan. Ja, en pornografie, als wat daar is nog gas doen op juiten. Kijk maar, de mens is niet meer tevreden met een partner. En dat is eigenlijk, bij een pornografie checken dat, dan ben je best tevreden. Because, kijk maar, hier is het ding wat een mens helemaal deed. Die kan het niet zijn, zijn vrouw zit niet zoals Janne vrouw is. Ja. Zijn vrouw deed niet zoals Janne vrouw is.
Dan vangt het aan tevreden te worden. En dat is weggereden, because de vroeg voelt zich niet live. Ik zie niet zo'n mensen staat. Weet je wat, mensen is dat even nemen dat. Ik ga hier waar Christus ons Herr is, waar we oppassen dan. Weet je wat, aan dat vlees is dit raar dat dan zeer hastig even hand de mensen in leven. Waar die niet maar klaar denken is. Wie zijn maar drugs en alcohol doen, maar weet je wat, dit is een zeer gefährlich denken mensen in leven. Met de schwinche beelden en video's. Dat dan zie je, because dat valt allebei met. Dus ik lees ik van een man, hij schrijft actually een boek van zijn leven, waar heb je Pornography uitgekomen. Hij zei, hij wil een diakon in de kerk geweest. En de kerk nog steeds. Maar hij zei, hij had met 3 vrouwmensen, jeder zondag seks in de kerk. 3 vrouwmensen. Hij zei, hij schiet niet aan, bloos met zijn gedanken. Hij zei, alles gedaan wat te veel neemt. En hij zei, in zo'n leven wie ik en ik na mijn naam maar gewoon vervallen, Christ, en diend in de kerk. Hij zei, zo weet wie ik al. Ja? En ik denk maar, uiterlijk niet te zijn. Maar innerlijk, weet je dat is waarom God zegt in Jeremia 17 zo klaar, want het woord is zo'n ding stop. Kijk, we hebben ons niet ons inbeelden, dat zijn jaftet niet in ons leven. We hebben we oppassen, we hebben we wakker zijn, ons leven klein te gaan. Niet met zo'n dingen te doen gaan. Ik maak mij mal mannen te roden. En ik zei, dat doen dat dingen gaan van die huis uit. En ik zei, wanneer die computer de trouble is, dan ruit met hem. Wanneer die phone de trouble is, dan doen die een flipphone gaan, wat geen internet, geen niks niet heeft, en bruk een phone. Maar hoe schaffen we deze dingen? Van waar ik kom. En besonders dit, ik zei veel mannen, zei moeten spreken, dood van de dingen moet reden. Dood moet reden. Dood moet met wem metteilen, wat zwaar is, wat u beleefd hebt. Dat u moet wem haast voor die beden dat. Dan moet die kan vragen, vriend, wat deed het? Best u stonden gebleven? Hast u zijn gedanken? Chamst u? Kan ik met die te beden? Weet je, ons veel zinnen staan in ons leven, man. Weet je wat, we hebben angst, wat worden die denken van ons? Dus de mensen voor zoveel ben. Kijk maar hier, en als een gedanken despair, dat meint we worden verdrisselijk. Tweede punt ga ik hier met. Vele mannen doen zich veel in pornant en vielleicht manchmal niet hier de stad, maar die zijn bald aan de baan. Veelmaal zijn het dingen wat te buiten zijn. En ik geloof zo dit, ik geloof met een vriend verreden, dat is een eerste stap te moet vrij worden met deze dingen. Wel, ik geloof eerst bij God. Ik denk een zin betalen, omdat ik denk moet wezen zo metteilen in de stad. Mannen, voor u is verzekerd te versterken. En bald als een schuldgevoel, laat je isolation, we vangen om alleen te zijn. En weet je, ik geloof, krijg hier ben, krijg in het klootje hier ben. En daar is nog niet raad hier voor ben, waar de vriend nog veel meer kan ons leven ontvangen. Dat is waar het vriendje zo bijzonder zo sterk wordt, because aan dat denken we. En dan hebben we geen andere rammen aan zich, zo naar de lijn zijn. Dat is iemand waar we zoveel wijd hebben. Dit heb ik al een beetje gehad. Ons denken is niet klaar. Dat is niet raar. Dat is warped. Ik zei, we zullen gelijke lijn zijn, schwappen klaar zijn. Dat is een stuk groot. Jeder eigen. We zijn niet maar klaar. En daarna die sensitization. Dat meint ik, maar we worden gelijkaardig in een downtig. Okay? En ik wil ons dit zijn. Dat meer mensen pornography kijken, even movies. Mensen eerst movies kijken net waar het doodgemaakt wordt. De eerste paar maal wat de mensen uren tot je niet, die willen niet handchecken. Weet je wat, die worden zwaar. Dan kan je de nächste ding. De movies worden bloos rein allemaal oor. En de mensen voor die checken dan desensitized. Dat meint die daar het niks meer door. Die bouwen het niks niet wat er allemaal in passeert net, because we zijn kalt. Wel, wat zou het zijn? We zijn kalt geworden. Dat is het ding wat passiert aan vrije mensen zo weer. Wat mensen gewaan. Dat hem niks niet meer uit. Oké, zo hier ga je gedanken, de laatste part hier. Eerst mensen met een onderkant in de zin en Jezus Christus komt en vergeving vrouwen. En wanneer hij vergeeft heeft, dan moet hij met andere christen je mandschap gaan, dat hij moet werkelijk vrij kan zijn. Partnership, mentoring, discipleship, ja, dan. Dat zeg ik is zo'n wichtig ding in ons leven dat moet zijn. Want we hier zijn uitgekomen en ik dat niet afvallen om een 6 woord, dat die voor is, ik kon 3 mijn klotje aan. Dat zegt me niet voor, man. Want ik dat eerst had, dat tel je me. Ja, ik heb opgeveld met 6 woord, dan vang dingen aan te ändern in ons leven. Ik geloof dat je zich te gaan. Hier hebben we de next generation. Jongens van mij zijn exposed to pornography zeer tidig. Ik geloof gisteren zei het 10 jaar, wat ik graag behouden heb. Dat stemt. Okay? Van 10 jaar mensen ontvangen te kijken wat dat in zijn leven. Ja, dat allemaal weer, niet zo. Ik geloof van die was mal uitvingen. Ik geloof je leiders in de kerk en de nou, je wordt een jugendvrouwen. Wer heeft porn gekeken? Ik weet niet, ze worden nog heen opheven, maar ik zie mijn meest zeggen, de ganze meer dat hand moet je zijn. Maar dat bestond, ja, wie zijn die daar goede mensen zijn, dat zal niet hier wat deel komen, niet zo. Dat is even stel ervan. Maar weet je wat ik helemaal gemerkt is, dat van een broeder kan opstaan en zijn zeugnis geven, en zeggen, hoe ik zie ben je was, en waar ik zie eruit gekomen, dat ja, vele jongens moeten zijn, hey, hier broek ik kwijt ben zijn.
Weet je wat de vriend beeld ons aan, dat die niet de schoon aan dat we deel brengen. Ik moet wie moeten een voorbeeld zijn voor onze kinderen. Ik had deze gedanken hier ook nog zoals dit. Ik leid het probleem als in ons. Okay. Ik had deze gedanken hier van 6 voor je noemen. Hier zeg je, dus dit, die doen al deze dingen wanneer die jong zijn. Kijk mal, kinderen die spelen van klein aan, die zijn vielleicht ook geleerd van seks en zo verder. Veel van hen die geleerd is op internet of videogames. Van daar naar ik speel niet videogames, ja niemand niet, maar veel van die zijn ook meesterslijs movies even nemen al. En kijk mal, hier doen ze nog beelden checken, een zum nächsten. Dat heb ik gemerkt, dat je kinderen doen van jonge alle beelden van zich ramschecken, net je beelden, niet hoe die gekleed zijn. Een zum nächsten, want je nou, door die schoon, misschien zo, dat is verzwungen, maar de mens ziet nog wat, ja. En vele wat hier schoten is, en kind zien verstand dat moet onze boel zich developen, weer ontwikkelen. En dat deze dingen alle dan doen, dat is zeer veel vaster je bang is van die grote zijn, niet zo. Dus schrijver zegt dat het probleem is ons, wie grote mensen, wie laten niet vielleicht movies checken, al zo'n soort dingen. En wie laten de verflitste wel met de phones en computers en zo weer. Wat doen kinderen doen? Die worden ziek, ja, die vingen door. En dan wordt je hier van Janem en Janem. Ja, we hebben niet geleerd. We hebben van dit gereed waarvan Elias zo wie aan onze kinderen van reden. En dat zijn verschieden. Ik geloof, some veel het jingen, some veel met Elias. We gleichen sind niet te reden. Maar ik geloof, we zullen. Okay? Dat is een wichtig ding, dat onze kinderen van deze dingen ook kennen. Ik probeer zeggen details. Die zullen me niet verstaan. Ik geloof nu, we moeten in klare details jeder kleine ding vertalen, wat het moet zijn, wat je voor de man is. En besonders wie voor. Kijk mal, wanneer we zijn in zo'n baan geweest, wie hebben het moeten zijn, waar we onze jongens moet doorzaten, zeggen jongens, kijk mal, ik heb ook maar zo'n stadje zijn, ik weet wat mij dat heeft gedaan. Wat je onze kinderen nog vallen kan, hey, we zijn niet alleen, papa weet wat mij met dit ding gaat. Dat fehlt nog, dat moet daar opgeven. Ja, we reden zeer veel van de gemeenschap door. Ja, je zei niet wat je zelf, ik ben me vrij, want mij kijken, moet tijd nemen, vielleicht doe je, maar de jonge mensen worden niet bevrijd zijn, moet hulp krijgen, besonders de jongens, om van deze dingen te reden, dat ze moet klaarheid reden en dat. Niet waar leren, maar de groot zijn en hopen die worden weten. Kijk maar, de vriend die schoof zei, maar kijk maar, wie moet ons product te doen, dat die kinderen kan te klaarheid komen. Maar ik wil moeten spreken, dat de jongens moet hulp krijgen, moet wel gaan we het zeugnis geven, dat we zijn te rutje komen, die gaan zich gevangen. Dat de jongens zijn, hey, ik zie niet alleen. Dat kan schaffen, ik moet opmerken, niet zo. En ik ga je zijn waarvan zeggen dat als we ons moet opmerken dan voor de nächste, moet vertalen wat we beleefd hebben. Dat geeft de nächste moed. Besonders dit topic hier, ik geloof dat is een zeer wichtig ding, dit ding is zo rival. Ja, zo je leest in de ook al hoeveel mensen dat doen, en ik geloof dat is een part ervan. Okay. Ik weet een tijd wat ik mal een paar jaar terug zei, Canada weer het hoogste porn consumer. Dat meint Canada het meeste, ik geloof van nationaal is Pakistan. Dat land als moslim is, maar dat gaat meeste pornography downloaden en zo verder. Maar een tijd wie Canada actually. So, check maar, ik aan dat denken, dat is wichtig. Ik ging ervan te reden. Maar anders van 13 jaar allemaal klaarheid maken in je leven. So, ik wil je het motor spreken. Ja, je ouderen, leiders in de kerk, dijnen. Doet het wel niet. Ja, kijk maar, die vriend die schoof zei, hij weet zien het kaart. Kijk maar, wie gaan er opkomen, waar we licht zijn, waar we vertalen.